Laat me nooit alleen. Ja, dat hoop ik dat mensen dat echt gaan doen. Vertel eens. Het is de voorloper van het album, die verschijnt 2 maart. Daar ben ik heel erg trots op, 2 jaar aan gewerkt. En ik ga je beloven, het wordt echt een gigantisch mooi album. Nee, Laat me nooit alleen is geschreven door Tom Peters, dat is ook mijn producer. En ik heb nu wel, op mijn nieuwe album heb ik wel een paar liedjes zelf meegeschreven. En dat is wel heel leuk, dat is wel heel gaaf. Ja. 2011 was voor jou een heel succesvol jaar. 2012, wat gaat er allemaal gebeuren? Er gaat heel veel gebeuren. 2012, mijn nieuwe album komt eraan, de single is nu uit, een album komt eraan. Ik heb 12 februari de opening van de kapsalon van mijn vrouw. Dat is weer totaal iets nieuws, gewoon een uitstapje. Maar wel heel spannend en erg leuk voor mijn vrouw. En 12 mei, nee, er zit nog wat voor trouwens. 11 maart heb ik mijn fandag. Ik heb zoveel op stapel, ik moet even denken. Maar 11 maart heb ik mijn fandag en 12 mei heb ik het Waalkarenfeest. Alles wat Frans-Duits aanraakt, wat goud op een of andere manier. Hoe lang blijft dat nou doorgaan? Ik hoop heel lang. Ik hoop dat jullie me heel lang blijven steunen. Maar weet je wat het is? Ik vind het leuk om te doen en ik geniet van alles wat ik doe. En ik denk dat mensen dat leuk vinden om te zien dat ik van alles kan genieten. En daardoor de mensen thuis ook mee laat genieten.